De junioren en de vrouwen maakt de ronde nog even aan. En die is zo weer naar Marit van der Wal. Die sprong is nou goed. Dan haalt ze nou een beetje terug. Dan komt ze heel lang en dan doet ze weer. We hebben een Fries record. Ja. Ik schrik ervan, want ik denk ze doet wat scheef. En dan denk ik van, we gieten het hinnen. Maar het Fries record heeft ze hier voor wie sprongen. In Driels, 16 meter zo'n 50. Daar ben je wel voorbij, ik weet het zeker. Jongen. Want dit giet, het is nog geen zandje, maar het is wel een Fries record. Zet je zo'n 50 en dan ben je verder. Dat natuurlijk wezen. Ongelooflijk. Ja, en dan giet het... En nou... Ik had het scoorsrecord, is 16 meter zo'n 80. En nou toen een centimeter in. Kom op. Ja, ik zit ook al een Nederlands record te denken. 16,90 van Dim van Rooyen. Waar ben we hinnen? Ja, met een speciaal mooi komen, deze wedstrijd. Want dat zou er een keer voorkomen. Marit van der Wal. Ja, 16,90 is het Nederlands record. Zegt je zo'n 50 is het Fries record. Wat gaan we doen? Het bonst nu weer al. Weer voor een centimeter. Ja, centimeter! Marit van der Wal! Ongelooflijk! De eerste dame in de Philip-historie die voor het eerste centimeter betreedt. Ze spreekt hier een Fries en Nederlands record. De